Het stel, Erika en Ramon, vonden dat de trouwjurk misleren wie en daar trok de trouwerij ook verpest. Het probleem leidt benammen bij de waspartij. Frank Visser besleert in de uitsturing van Juster dat het de schuld van de coupeuse is. En in Stienjes had de meesten het programma zien. Ik vond de uitspraak verder prima en dan denk ik, ja, maar het deelt is het net oplost. Je krijgt zo'n dag net weer waarom. Ik vond wel wat sneu voor de coupeuse. Die kwamen wel wat raar van af, vond ik. De coupeuse moet de bruidsjurk zelfs waarom betalen, wie het besluit van Frank Visser. Ze leidt haar de bedel. Nou, ik vind gewoon dat we oneerlijk behandelen zijn. Maar ja, zoals elke niet wel weet, centen zei ze me niet. Dus wat dat dan gaat, zeg ik van, nou ja, goed jongens, het is klaar, het is afgelopen, krijg rust en dat is het belangrijkste. Benauwd dat de kwestie klanten kost je zil, binnen ze net bij bruidsmode Dream Wedding. In het dorp, er is net iemand die aan mij twijfelt, dus wat dat dan gaat, dan ben ik net bang. Juster heb ik het gevoel van, oh jee, hoe komt dit alweer? En Joert had ik het gevoel van, ik ga zoveel een medeleven krijgen. Meestal bel je overal, je krijgt mailtjes, WhatsAppjes van iedereen en het is goed zo.